Madrid is een vecht thuis. Gigantisch spectaculair. En hij staat bekend op zijn harde rechtse direct. Slaat heel hard. Is agressief. Is attractief. Moet dat directie eerst maar eens rustig afwachten wat Brian Loanyu precies voor een bokser is. En ook even direct laten zien wat Moerat directie voor een kickboxer is. Hoe kwam hij even door de dekking heen, Loanyu? De directie probeert een antwoord te formuleren en dat lukt aardig. Ja, de vraag is hoe is het gesteld met de conditie van Brian Loanyu? Ziet er gewoon afgetraind uit? Ja, absoluut. Maar kan hij 3 rondjes met het tempo? Maar ja, hij is natuurlijk zo lang uit geweest. Ja, dat is wel waar natuurlijk. Gevaarlijk is hij wel, dat zagen we al. Hij is ontzettend gevaarlijk, vooral met zijn stoten dus. En vooral de rechterhand. Maar ik neem aan dat Moerat zijn huiswerk heeft gedaan en dat ook weet. Ik wist helemaal niet dat kickboxers ook huiswerk moesten doen. Nou, deze wel hoor. Op dit niveau moet je aardig je huiswerk doen om een wedstrijd voor te bereiden. Het is in ieder geval een echt gevecht. Oh, ja hoor. Hij heeft hem. Ja, hij heeft hem. Behoorlijk hard geraakt en nu gaan ze alle twee weliswaar onderuit, maar directie is aangeslagen. Ja, allebei. Allebei, kijk, Brian, ja, Brian gaat op. Brian is helemaal weg, die heeft die knie gevangen op het laatst. De scheidsrechter ziet het niet, maar Brian Loanyu is helemaal weg. Brian Loanyu is helemaal weg. Dat wordt de scheidsrechter nu verteld. Krijgt een gele kaart. Was dat dan na dat hij break had geroepen? Dat denk ik dan. Dat denk ik, ja. Zo, maar jij zag het heel goed, Edwin. Die Brian. Die wankelde naar de neutrale hoek. Ja. Maar dat zijn de knieën van Diretti. Ja, nu is het natuurlijk maar dat is de handelsmerk. Moerat Diretti met de gevaarlijke dodelijke knieën. En Brian, denk ik, die het niet gaat redden. Die niet op tijd gaat staan. Dat redt hij niet. Ziet wel de scheidsrechter, maar hij ziet niet dat het afgelopen is. Nu wel. Ja, doet het goed. Maar ja, Moerat heeft natuurlijk het probleem gevonden. De knieën. Ook nog een beetje op de kant was, volgens mij van Brian. Brian die nog steeds niet precies weet waar hij is, hoor, volgens mij. Nee, het bikje van Brian ligt ook nog gewoon op het canvas. En hij heeft dus gevochten zonder die bescherming. Ja, nu ziet hij hem. Op advies van Mike Passanier, die daar de scheidsrechter heel netjes heeft op wijst. Neemt de tijd nu, Mike. Ja, want zonder zo'n beetje... Nee, is het gevaarlijk. Ja, dat maar de tijd zit stop. Maar Elf wat lekkers ontdekt natuurlijk, nu door Moerat Diretti. Ja. Weet waar het gevaar ligt, de knieën. Weer de scheidsrechter komt er maar niet tussen. Nee. Dat duurde echt veel te lang. Internationaal. En nu weer de gele kaart. Alle twee een gele kaart. Dat zijn volgens mij fans van Moerat. Ja, daar gaat Brian hoor. Oh, wat een slachtpartij zeg. Dit is een straatgevecht. Wat een gevecht is dit. Geweldig. Jeetje. Hij komt er niet meer tussen. Ze laten zich niet meer uit elkaar halen. Ik denk dat de bel gaat. Jeetje, wat een actie is. Het is werkelijk niet te geloven. Het is vol erop. En kijk die scheidsrechter. Ja, ik had hier toch liever een scheidsrechter als Joop Ubeda gezien hoor. Die had dat toch strakker in de hand gehad. Deze man die... de bel is gegaan, jongens, rustig dan. Ja, nee, er is niks van dan. Jongens. Wow. Jongens weten ook goed waar ze mee staan. Maar dat is schitterend. Ja. Eerst moest hij heel even incasseren, Moerat directie. Het deed pijn. En hij moest even recupereren. Maar daarna domineerde hij alles tegen Brian Loanyu. Ja, schitterende rechtse stoot. En dat is die power, wat ik al eerder zei. Die kracht zit in zijn rechterhand. Ja. En Moerat's power zit in de knieën. Hier deze bijvoorbeeld. Ja, ik verwacht dat het een beslissing gaat brengen.
Ja, die knieën, daar heeft Brian Lohenieu tot nog toe geen antwoord op. De arena vond het prachtig. Ja, natuurlijk. En stiekem wij ook een beetje. Ja, het was ook prachtig. Volgende ronde. En ik denk dat ze verder gaan waar ze gebleven zijn, hoor. Als ik de vechtstijl van Brian Lohenieu ken, is dit toch hoe hij zich een vis in het water voelt. Ja. Kijk maar, dat is een clash alweer gelijk. Oh. Ja, als Brian in de ring zat, gebeurt er wat. Ja, Murat ook. Het zijn van die jongens zoals Drago, Murat, Brian, die altijd het dak eraf krijgen. Ja. Zelfs in de arena. Dat is moeilijk genoeg, ja. Open is wel mogelijk, maar eraf. Kijk hem eens gaan. Daar gaat hij onder zwaar. Kijk hem eens gaan. En weer probeert de scheidsrechter tussenbij te komen. Moet bijna zelf stoot te pakken. De bel. Ja, de man mist gewoon het overwicht. Hè. Dat is er niet helemaal terecht natuurlijk. De vechters kennen hem waarschijnlijk niet. Alhoewel, Murat moet hem wel kennen. Murat als er natuurlijk een internationale grote naam moet zijn uit België. Maar wij zijn verwend hoor, met onze scheidsrechters. Maar als Rick ook, Joop Ubeda. Ja. Zijn echt toppers. Directie domineert Brian Lohenieu. Daar gaat die knieën weer. Ja, daar is hij. Die knieën, dat is het water van Murat. En Brian heeft natuurlijk geluk dat hij niet open gaat. Want meestal met die knieën van Murat zorgt hij voor een paar hechtingen en dan is het afgelopen. Gaat toch wel nog een keer staan hoor. Ja. Wat een knokker is het hoor, Brian. Ongelooflijk. Ja, dat is een vechter hoor. Maar hij heeft geen antwoord op die knieën. Nee, dit is echt onverantwoord. Die knieën. Zo door te laten gaan. Want hij is helemaal nergens meer. Kijk, het is gewoon afgelopen. Dat moet je op een bepaald moment ook accepteren. Maar hij staat nog één keer op, dat weet ik zeker. Denk je? Ja, denk ik wel. Hij houdt goed contact met de scheidsrechter, staat op. Maar nu is wel zijn laatste keer aftellen. Bij de volgende keer is het afgelopen. En er is nog 1 minuut te gaan. Maar ik denk wel dat het beslist gaat worden, hoor, deze ronde. Maar Brian blijft gevaarlijk voor die rechtse stoten van hem. Van dekking is nauwelijks te raken. Oh, hij komt er toch nog even goed. Ja hoor, hij blijft gevaarlijk. Dit is knokken jongens, waar gaat dit over? En onbegrijpelijk dat Boer dat zoveel risico's neemt. Oei, dit is bijna straatgevecht. Ja, maar wel met alle respect. Raken, ja, dat zeker. Zo bedoel ik het ook helemaal niet. Maar het is raken waar je elkaar raken kunt. En verder niet denken over tactiek. Gewoon gaan. Pomp of verzuipen. Pomp of verzuipen, dit is geen knockdown. Nee hoor. Maar 20 seconden. Oh, dit is afgelopen. Wel een knockdown. Dit was de laatste. Afgelopen. Ja, dat is de vierde keer achterhalen. Dit is afgelopen, weet ook Brian Lohenieu. Ja, dat mag gewoon reglementair niet verder. Sowieso is het wat afgelopen. Je ook wilt constateren. Ja. Kan niet vier keer achterhalen. Brian nu begrijpt hij het zelf ook. Hij wist even niet meer van de regel. Alle respect voor Brian Lohenieu. Wat een vechter is dat. Ja, maar een vechter met een grote V. Murat directie wint van die vechter op een buitengewoon spectaculaire manier. En dat vinden ze in de arena prachtig. Want ze houden hier van deze directie. Niet van alle directies, maar wel van Murat directie. Ja, schitterende partij. En zo is het nu eenmaal, als je vier keer neergaat in een partij, vier keer acht tellen krijgt, zo moet ik het eigenlijk goed zeggen. Dan heb je automatisch verloren. En de Murat, dit is mooi. Dit is mooi. Daar is het respect. Ja, precies wat jij zei. Ja, er is niks van de hand. Het lijkt even of ze ruzie hebben. Maar ze zijn echt wel met hun spelletje bezig allebei. Ik moest even warm lopen. Ik was met mijn hoofd nog volledig ergens anders. Terwijl de arena een van de leukste plaatsen is. Maar ik moest even wakker geschud worden en Brian heeft mij ermee geholpen. Hè.